Mensen, zoals je kunt zien heb ik een verse Loki meegenomen van het moestuin van Sila. Ik ben daar een paar dagen geleden geweest. Ik wilde het meteen maken, maar ik had niet zoveel tijd. Dus ik heb hem in de koeling gezet. Ja. En vandaag ga ik het lekker maken met kwikwi. Dus ja, deze verse Loki ga ik lekker maken met kwikwi. Ja. Nou, ik heb kwikwi's hier. Dit zijn kwikwi's vanuit Kommerwijnen. Een stuk of 10. En ik heb hier een pasta gemaakt. En daarmee ga ik de kwikwi dus eigenlijk als het ware inleggen. Vullen in de buik. Ja. En de pasta heb ik gemaakt van uien en peper heb ik gemalen. Ja. En daar heb ik dus bij gezet garlic paste. Dus gemalen knoflook. Ginger paste. Gemalen gember. Ja, voor de frisheid. En natuurlijk heb ik ook erbij gezet een klein beetje nandan masala. Ja. En die heb ik dus gemengd. En en dan is dit gaat worden. En dit gaan we dus dan hiermee inleggen. We bewaren hem in de koeling voor een paar uurtjes. En die gaan we dan weer bakken in olie. En dan gaan we het koken. Nou mensen, kijk. Ik heb hem in een hersluitbaar zakje gezet. Ja, en die wordt nu, die ga ik zo meteen in de koeling zetten. Ja. Zoals je gaat zien, dit zijn de 10 kwikwi's van Kommerwijnen. Met peper, knoflook, uien, masala, ginger en bouillonblok. Ja, het zit erin. En die gaat nu de koeling in. Oké, daar gaan we dan. Flame on. Nou mensen, oké, de olie is al warm. En dan gaan we wat kwikwi's erin zetten. Om te bakken. Ziet u? En deze kwikwi's komen uit Suriname, Kommerwijnen. Ja. Nou mensen, kijk, als je ze lichtjes gebakken hebt, ja, zoiets, dan haal je hem eruit. Dan haal je ze eruit, want je gaat ze gewoon verder koken natuurlijk. Nou, dit ding is echt heel zacht. Ja, volgens mij is het zo gaar door dit. Dit moet je op het eind pas zetten, denk ik. Want hij is echt zo gaar. Courgette is toch een beetje hard, maar dit is echt heel zacht. Nou, je kan dit in verschillende stukjes hakken of snijden. Ja. Maar ik ga hem in langwerpig houden, dus ja. Ik kan het in blokjes snijden, in reepjes. Nou, ik ga hem in reepjes doen. Dus ja, zo gaat hij dan. Zo ziet hij eruit van binnen. Ja. Ik heb dit zelf nog nooit gemaakt. Dit is de eerste keer dat ik dit ga maken. Ja, de teroi. Kwikwi heb ik vaker gemaakt, maar teroi niet. Ja. Dus, nogmaals, wat ik in ga zetten is teroi, die ik geschild heb. Ja. Hier heb ik dus Chinese taier. 3 stuks, die ik in blokjes gesneden heb. En dan heb ik zoetgroenten, Madame Jeanette, 2 middelgrote ui. Komijnzaad, garam masala, ja, knoflookpasta, visbouillon ga ik gebruiken vandaag, Himalaya zout, zwarte peper en natuurlijk masala van nandan. Die gaan we gebruiken met natuurlijk de hoofdrol, kwikwi. Ja. Ik heb het kwikwi hierin gebakken. Ja, om een nieuwe pan te gebruiken vind ik zonde natuurlijk. Je mag een schone pan gebruiken, maar ik vond het niet nodig. En deze had ik ook nog over van vorige keer. Dus ik heb 2 uien ingezet. Er zijn 2 uien. Ja.
En dan zeg je tegen mij van, hey Boyke, had je die andere dingen niet weg moeten halen? Nou nee, dat geeft juist dat extra smaak bij de masala. Ja. En dit gaan we een beetje chatak maken, hè, mensen. Dus een beetje pittig of krachtig. Ja. Nou, oké. Dan zetten we nu 2 theelepels, 1. Kijk. En dan gaan we nu de masala bij doen. Hey mensen, dit is de smaak, hé. Dit is de smaak. Ik wou dat jullie konden ruiken, echt waar. Hey boy. Heerlijk. En dit moet je gewoon bakken, hè. De masala moet je bakken op een laag vuurtje. Of op een middelvuur, laat ik zo zeggen. En blijven roeren. Ja. Dat je niet aanbrandt. Want anders gaat je masala, je gerecht, gaat bitter smaken. Ja. En dat wil je natuurlijk niet hebben. Oké, dan doe ik de kuku bij. En we doen ook gelijk ook de Chinese taaiers, doen we ook in. En dan doen we ook 1 madame Jeanette in. Ik heb hem even de 2 gesneden, want ik wil hem lekker pittig houden. Ja. En dan heb ik hier, ja, wat Fries mango. Ik heb niets, jammer genoeg heb ik geen groene mango, verse groene mango. Wel uit de Fries. Wel uit de Fries, die doe ik erbij. En dan gaan we nu draaien. Voorzichtig. En dit laten we nu eventjes lekker even koken, ongeveer een kwartier. Ja. Nou mensen, zoals je kan zien, is hij best wel nu droog geworden. Ja. En wat ik nu ga doen, is een beetje kokend water inzetten. Ja. Dus ja, op een laag vuurtje heb ik hem gezet, dat hij een beetje intrekt. Hè, dus de masala overal. En dan doen we nu de kokend water bij. Maar voordat ik het kokend water bij doe, wil ik graag dus het visbouillon, ja, erbij doen. En ik had wat mango's ingezet, die is ook gaan smelten. Dus ja, dus dat krijg je dus dat lallen van de vis, hè, van de kuku, ja, die is allemaal weg, joh. Water is gekookt, doe wat water erbij. Oké, nou mensen, we zijn nu al een kwartier verder en kijk, hier is hij dan. En ja, hij is nu lekker aan het koken. Ja. Ik heb nog wel heel veel ja, surwa, ofwel saus, ofwel shoyu, heb ik nog, shoyu heb ik nog in. Maar om dat alvast te doen, zet ik nu de taroi bij. Want ik wil nog een half uurtje, dan moet hij klaar zijn. Want ik heb een tip gekregen van een goede vriendin van mij. En die zei dat kwikwi niet te lang moet koken, anders vallen de schubben eruit. Dus ja, dus vandaar. Oké, nou, hier gaat hij dan. Doen we nu de taroi erin. En die taroi is zo gaar hoor mensen. Het is net als een courgette. Maar dan iets zachter.
En dat komt uit de tuin, uit de moestuin van Sila. Dus met dank aan Sila. Ai boy, ik ga vandaag echt heerlijk smullen. Dat weet ik, dat is één ding wat ik zeker weet. Ik moet nog even checken. Wat alleen nog moet checken is zout. Of het zout naar smaak is. En natuurlijk niet te vergeten de soepgroenten moet ik nog bovenop zetten. Ja. Want dat hoort bijna in elk Surinaams gerecht, soepgroenten. Dus dat. Nou. En dan gaan we dit eventjes... nou, dit is klaar. Doe even de deksel erop. Jep, op een laag vuurtje nu. Ja. Oké, mensen, hier gaat hij dan. Kijk. Zo. Even proeven. Of er genoeg zout in zit. En peper en alles. Hij mist wel een beetje zout. En qua peper is hij voldoende goed. Is hij echt goed hoor, qua peper. Zo. En nu ga ik zorgen dat het, ja, het vocht, hè, dat hij een beetje verdampt. Dat het de show wat dikker wordt. Sommige mensen gebruiken in plaats van ja, de Chinese tijger aardappel. Maar ik vind aardappel een beetje waterig smaken. En ja, de Chinese tijger is niet. En dat geeft juist een betere, volle smaak. Ja, dat is mijn mening. En wat ik nu aan het doen ben, is eigenlijk wat Chinese tijger aan het fijn persen. Zodat het jus wat dikker wordt. Niet allemaal natuurlijk, een paar. Dus die mensen, kijk. Dit is hem helemaal. En dit ga ik nu proeven. Kijken of er niet voldoende zout in zit. En peper. Mijn god. Dat ding is echt lekker. Ja. Dat is een pepertje. Niks meer aan doen. Dit is gewoon de surwa. Zie je mensen. Hij is niet waterig. Gewoon goed gevuld surwa. Ziet u dat? Ja. Ziet u dat? Nou, even proeven. Nog een keer. Mijn god. Dit is gewoon perfect, mensen. Perfect. Niks meer aan doen. Jongens, zo lekker dat dit ga je echt niet krijgen hoor. Geloof me maar. Yep. Ja, mensen zeggen tegen mij van, boy, wat moet je nu doen? Is masala, dit en dat, zo. Nou. Ik heb het zo vaak gezien bij diverse mensen. Echt waar. Of bezoek, als ik op bezoek ga. Dat ze met soepgroenten maken. Echt waar, dus vandaar. Het geeft gewoon een extra dimensie, extra lekker geur. Mensen verklaren, gaan me niet voor gek verklaren, dat weet ik. Maar, hey. Iedereen zijn eigen smaak natuurlijk, hey. Ja. De totale bereidingstijd van dit is ongeveer, ja, 40 minuten. 45 minuten, 3 kwartier. Maar dan heb je echt wat, hey. Ja. Je hoeft niet voorzichtig zijn met de kwikwi, omdat het uit gaat vallen of stuk gaat gaan. Nee, want de kwikwi is best wel hard. En je hebt hem natuurlijk ook gebakken, hè. Dus lichtjes gebakken. Nou mensen, kijk, dit is hem dan. Kwikwi in
masala met teroi. Uit de tuin van Zila. Ja. De teroi is bijna gesmolten. Maar het is wel lekker, je proeft hem nog wel. Ja. Nou, mensen, ik ga zo meteen eten. Ja. Wil je nog meer van zulke gerechten zien? Laat het in de comments weten. Of wil je een ander gerecht zien? Laat het ook in de comments weten. En dan ga ik het zeker voor je klaarmaken. Nou mensen, dankjewel voor het kijken. Bedankt voor het kijken. Don't forget, like and subscribe. Until next time. Bye bye.